Nevens mij er voor jou maar in je merk. Ja. En wat is dat? DAF, hè? Waarom DAF? Weet ik net. We zeiden hin vroeger, toen ik zo'n jonkie kreeg, die en DAF. En op DAF'en. En ja, dat heb ik vaak mij vanzelf. Deze modellen die hebben we vroeger zelf schilderen. De vrouw had een naam erop gezet, in de jaren 20 weer dat. En toen was ik chauffeur bij deze firma, bij Sigersma. Dus daar hebben we die toen maken. Vind ik wel leuk, een beetje nostalgie. En ben je hier nou wel gauw eens even te vinden om te genieten van jouw collectie? Hoe werkt het soms? Ik ben hier geregeld bezig. En viel je dan nog weer een beetje jong of zo? Of dat je daar al vroeger tegen? Ik tegen? ben altijd jong. Ze roepen altijd, ik ben puber van 4 jaar of zo. Dus dan jonger kun je net veel. Hoor. Nou ja, dit ben ik al hier, het liedje gelijk is, maar het ben al hier verschillende kleuren vanzelf. Nou, hier hou wat DAF-spul. En zit je ook nog wel eens in een DAF? Nou, we gaan zo een DAF-bus, een oude bibliobus, een echte ding, een 1 op 1. Er staat hier ook ergens een foto van naast. En die echte DAF, waar staat die? Marem hebben we die staan. Daar, hier een gedeelte van de melkfabriek. Marem hier bij Verwert. En daar staan ze. Wat is nou mooier, het boatische geworden of het echte geworden? Ja, ik vind het wel mooi om hier zo nou en dan even in te rijden. Dat, ja. Nou, jou startte hem niet en ik zeg voort, zeg ik een grote glimlach. Oh, hé, dat zo? Nou, Christian, hoe gauw je gelukkig wijzen kan. Dit hing je van een morgen toch dat jij maar de DAF erin zoorde? Nee, hier ga ik helemaal niet op praktiseren. Nee. Nou, mooi daar even. Prachtig. Ik vind die boatische auto's mooi, maar ik vind dit ook mooi. Ja, nee, maar dit is echt een hele aardigheid. Ja, dit is nou wel een aardige nieuwe hobby. Je nou net meer, maar hij moest helemaal restaureerd worden. En, nou, dan ga je er nog te twaaien, dat mag je net. Het is wel even goed dat er weer eens even reed. Nou, het leven in Luca. Nou, dat wie mooi hebben ze. Geweldig, hè? Kent ze? Ja, ja. Oh.